moment waarop jullie allemaal hebben gewacht. Waarvoor jullie... Op woensdag 6 mei vieren 30.000 FC Groningen supporters feest met de selectie van de Trots van het Noorden. Drie dagen eerder heeft de huidige selectie van de FC geschiedenis geschreven door in Rotterdam de KNVB-beker te winnen ten koste van bekerhouder PEC Zwolle. Het is de eerste echte prijs die FC Groningen in zijn bestaansgeschiedenis in de wacht sleept. FC Groningen begint de bekercompetitie van het seizoen 2014-2015 op 24 september in Barendrecht. De FC wist de KNVB-beker nog nooit te winnen en wil daar dit seizoen verandering in brengen. En dus gaat FC Groningen met de sterkst mogelijke opstelling het veld in en wint de ploeg van trainer Erwin van der Looy uiteindelijk met 4-1. Barendrecht, tiende in de topklasse zaterdag, won in de eerste ronde na verlenging van De Ster. Neemt het op tegen FC Groningen, de nummer 10 in de Eredivisie. En het wordt 0-1, 18e minuut. Danny Hoessen scoort zijn eerste doelpunt in dienst van FC Groningen. Zes minuten later is het weer prijs. Michael De Leeuw, mooie goal. Ineens uit de lucht genomen. En het staat 2-0 voor de ploeg van Erwin van der Looy. Dit zijn beelden uit de tweede helft. Antonia stuurt Hoessen weg. Hoessen met de voorzet bij de tweede paal. En daar is Nick van der Velde. Het staat 3-0. FC Groningen kent dus een makkelijke avond. Vorig seizoen nog uitgeschakeld door NEC. En het gaat nog een keer scoren. Op aangeven van Charon Cherry scoort Antonia. 4-0. Voor mij niet zo mooi weer, kan ik me nog herinneren. En ja, voor de rest vond ik wel dat we goed speelden. Het was gewoon een hele simpele overwinning eigenlijk. Tegen een topklasse uit. Waar je als je niet goed aan een wedstrijd begint of andere dingen doet dan normaal, je het misschien best wel moeilijk kan krijgen. Was die dag totaal niet het geval. We waren soeverein en uiteindelijk 4-0 was het volgens mij. 4-1. Nou, prima uitslag. Op 29 oktober is Flevo Boys de tweede tegenstander. Heel Emmeloord lijkt uitgelopen om FC Groningen te zien spelen. Een van de vele toeschouwers is de 11-jarige Dinant. Dinant is ernstig ziek en is op uitnodiging van FC Groningen speciale gast bij het duel tegen Flevo Boys. Dat is mooi. Toch wel een mooie dag denk ik ook voor hem. En na die tijd veld op en in de bus mee terug en ja, die jongen genoten. En dat was mooi dat je dat zo'n jongen dan kunt geven. En wij vonden het ook heel bijzonder. En hij ging mee terug in de bus en we kregen allemaal een gelukspoppetje van hem. Dus dat was heel bijzonder. En ja, uiteindelijk hoor je dan dat hij is overleden. En ja, dat was wel was natuurlijk heel moeilijk. Maar ik vind het heel mooi om te horen hoe die moeder bijvoorbeeld heel veel kracht haalt uit prestaties die wij leveren. Dat is wel heel bijzonder en ja, dat maakt me wel trots. Dinant was daar ook bij en dat waren ook veel supporters van ons. Dus die wedstrijd was wel een stuk specialer. Met Dinant op de tribune wint FC Groningen met 8-1. Flevo Boys tegen Groningen. Groningen komt op voorsprong door een doelpunt van Danny Hoessen. Scoorde ook al afgelopen week einde. Dat was zijn eerste in de competitie. Nu dus de eerste treffer in het bekertreffen tegen Flevo Boys. 2-0 wordt het in de 28e minuut door een goal van Joël van Nief. Flevo Boys staat vierde in de hoofdklasse C. Erwin van der Looy, de coach van Groningen, ziet dat deze tegenstander weinig problemen oplevert voor de Groningers. Fraaie kopbal van Michael De Leeuw voor de 0-3. In de 40e minuut gebeurt dat. 6-1 is dan de stand. Berg maakte er ooit 4-1 wedstrijd in de officiële wedstrijd voor Groningen. De Leeuw doet nu hetzelfde. Zijn vierde treffer dus. In de slotfase wordt het ook nog 1-8. Laatste goal komt op naam van Kappelhof. Dat is een makkie. Het was ook mooi dat we vlak voor de wedstrijd tegen Zwolle ook een kaart van Flevo Boys kregen. Om ons succes te wensen. En vooral, ze zeiden van, nou, we zijn in ieder geval uitgeschakeld door de latere bekerwinnaar, hopen we. Dus dat was wel leuk.
De volgende tegenstander op 17 december is FC Volendam. FC Groningen speelt in die achtste finale thuis in het eigen Euroborg. Ja, dat was op zich een prima loting thuis tegen een Jupiler League club. Volendam goed bekeken, goed geanalyseerd, boven in de Jupiler League. Maar ook die wedstrijd, eigenlijk vanaf het begin tot het eind waren wij de baas. Het scoren ging niet heel makkelijk, het duurde best wel lang. Sherry, weer naar Mahi. Krijgt wat ruimte, zoekt de achterlijn. Kijk dan naar wie die kan pasen. Of het hoekje zoeken waar keeper Zwarthoed ook niet meer op rekent dat die bal in zou kunnen vliegen. De Leeuw en Hoesen, de schiettent is geopend. Mahi gaat dan neer. En ja, er is het liefst wel bijna verontschuldigend. Het is een strafschop. Overtreding gemaakt door Kevin Brands. En Nick van der Velde achter de bal. En hij maakt de goal voor FC Groningen. Toch niet echt een cupfighter. Slechts één keer haalden zij de finale. Dat was in 1989. Maar hier in ieder geval weg de laatste acht. Want hier is De Leeuw met een prachtige goal. Hoe verder je komt, hoe meer het begint te leven natuurlijk. Maar ja, we hadden al wel vanaf het begin dat we hadden gezegd, ja, we willen echt ver komen in die beker. En dit jaar leeft dat ook echt. En ja, tegen Volendam leeft het ook ontzettend. We hebben ook heel goed in de discipline gespeeld. Tactiek was goed. Iedereen was echt gebrand om die wedstrijd te winnen. En dat deden we dan ook. En ja, dat was de eerste horde naar de finale. De eerste echte, met alle respect, eerste echte krachtmeting. De volgende horde die in de kwartfinale genomen moet worden is Vitesse. De beker begint steeds meer te leven in Groningen. Want winnen van Vitesse en de finale komt wel heel dichtbij. Ja, bij ons leeft het eigenlijk al langer, al wel vanaf Barendrecht. We hebben het steeds serieus genomen, nooit rare dingen gedaan, nooit met een B-team of dat soort zaken. Ja, en dan lood je Vitesse. Dat was wel een zware loting. Vitesse is gewoon een goede ploeg. Dat bleek ook in die wedstrijd, wat het lastig. We zaten ook niet in onze beste fase van het seizoen op dat moment. Maar we wilden wel heel graag in het bekertoernooi wat bereiken. Zeker omdat de competitie wat lastiger ging. Hebben we het daar uitgebreid over gehad. En we hebben eigenlijk een minuutje of 60 moeten overleven in die wedstrijd. Ook toen hebben we een spirit getoond die ook aan het einde van het seizoen weer heel duidelijk naar voren kwam. En dan ben ik ervan overtuigd dat je dan op de been blijft door die spirit. Sherry, dat is een lekker balletje. Hatenboer krijgt hij nog voor het doel. Ja, en daar is het doelpunt. Nee, is het Hens? Ja, en dan zou het nog wel eens rood kunnen zijn. Oh, wat gaat er gebeuren? Wat doet Kuipers? De Leeuw kopt, bal van de lijn gehaald. Ja, rood. Oh, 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 Vitesse. 60 minuten lang. Veel en veel beter. En opeens lijkt het allemaal voorbij. De Leeuw nu al toegezongen. Maakt hij de 1-0? Nee. En de rebound? Ja, dat dan wel. Sherry tikt hem in. De enige andere speler die bij Groningen die eigenlijk dit seizoen kan scoren. En zo leidt de thuisploeg dan toch. Antonia. En daar is De Leeuw 2-0. Het lijkt beslist. Een penalty niet aan hem besteed, maar deze kans wel. Van Nief. Is er heel makkelijk langs. Van Nief zelf. Oh, ho, ho! Wat een doelpunt! Joël van Nief. Sherry met de vrije trap. Het kan natuurlijk nog veel meer worden voor Groningen. Kief ten Belt, ja hoor. 4-0. En ook deze mag er zijn. En Bos weet, ja. Het is weer zover. Toen kwam Excelsior, hè? Mm-hmm. Ja, want toen Excelsior al uit de koker kwam, toen riep iedereen al van, we zitten in de finale. Ja, maar dat was maar op zich ook wel logisch als je van die ploeg de laag geclasseerde tegenstander thuis lood, mag je denk ik blij zijn. Alleen iedereen vertaalde het naar onderschatting misschien, maar dat gelukkig toch wel een beetje gelukkig dat Excelsior daarna liet zien dat het wel een hele goede ploeg was en iedereen toch wel rekening ging houden met Excelsior. Het was de best mogelijke loting voor ons. Alleen daardoor had je ook meteen met een verwachtingspatroon te maken. Iedereen had zoiets van, we gaan nu naar de Kuip. Het staat nu eigenlijk al wel vast. Ja, maar er zat natuurlijk wel een wedstrijd tussen. 2500 FC Groningen supporters zijn naar Euroborg gekomen om aanwezig te zijn bij de afsluitende training voor de halve finale tegen Excelsior. Erwin van der Looy laat zijn spelers voor de training weten dat hen de volgende dag een heel bijzondere wedstrijd staat te wachten. Vorig jaar hebben we de finale van de play-offs gespeeld. We hebben de finale van de play-offs gewonnen. En heb je ook dit soort wedstrijden gespeeld. Je merkt het aan alles.
dat er iets speciaals aan de hand is. Hè, en het winnen vorig jaar van zo'n play-off is heel apart. Maar volgens mij is het nu nog unieker. Want volgens mij kunnen we nu de eerste tastbare prijs in de geschiedenis van FC Groningen winnen. Die focus was er al bij de spelers al vanaf het begin af aan al heel lang. Het ging er meer om hoe gaan we met de druk om. En er komt nog één ding bij, namelijk dat je morgen vanaf minuut 1 speelt in een ongelooflijk uitzinnig stadion. Kolkende Euroborg. Ik denk dat de meesten nog niet zo hebben gezien zoals het morgen zal zijn. Iedereen vond dat wij wel de finale zouden halen, dat was appeltje-eitje. En alleen zo werkt natuurlijk niet in voetbal, je moet ook gewoon je ding doen onder druk. Je merkt gewoon, zal je morgen merken, dat iedereen er vol achter gaat staan. En niet alleen hier in het stadion, volgens mij de hele regio. Iedereen, het leeft als een gek. Allerlei mensen, iedereen heeft steun en support voor ons. Dat is hartstikke mooi. Je hebt alles om die wedstrijd gezien. De training, de uitzwaaitraining hier met allerlei publiek. Mensen die vanaf de stad hier naartoe liepen. Prachtige sfeeracties. Dus er gebeurde heel veel ook om die wedstrijd al. In aanloop naar het duel tegen Excelsior krijgen de spelers ook nog een bijzondere videoboodschap te zien. Met z'n allen vol erin gaan, vol erin geloven met z'n allen. En dan met een volle Euroborg, uitverkocht huis, vanaf minuut 1 volle bakken tegenaan. Dat was wel bijzonder. Zeker als Arjen Robben je toespreekt, dan luister je zeker. Ja, dat was wel mooi. Hij zei vooral, doe geen gekke dingen, dat is me het meeste bijgebleven. Nee. Je moet niet ineens meer willen doen in zo'n wedstrijd dan anders. Alleen je moet wel zorgen dat je gefocust en scherp bent. En ja, dat heb ik wel voor opgestoken. Ik merkte wel dat iedereen vond dat wij dat zomaar even moesten doen. En dat er best wel veel druk bij de spelers lag. En ik merkte ook dat een aantal jongens daar moeite mee had om mee om te gaan. We hebben heel weinig van dat soort wedstrijden gespeeld. Nou, dan ga je denken, hoe kan ik ze beïnvloeden, hoe kan ik ze een extra steuntje in de rug geven. Ja, dan kom je eigenlijk heel snel bij Arjen uit. Die heeft zoveel van dat soort wedstrijden gespeeld. Is de beste voetballer van Groningen ooit, denk ik. Dus ik heb hem gevraagd of hij dat wilde doen en dat was geen enkel probleem. Naast Robben zijn er nog meer bekenden die FC Groningen een hart onder de riem steken. Hey jongens, ik wou jullie bij deze succes wensen voor de wedstrijd van straks. Jullie zijn nog 2 wedstrijden verwijderd van Europees voetbal en de KNVB-beker. Mogen jullie weer lekker feesten op de Grote Markt. Maar eerst moeten jullie zien af te rekenen met Excelsior en dan de finale in de Kuip schitteren, tegen wie dan ook. Ik ben er een keer niet bij, dat is wel jammer, maar ik denk dat jullie zonder mij ook makkelijk aan moeten kunnen. Dus succes. Ga genieten van dit soort wedstrijden. Ga echt met alle positieve energie ga deze wedstrijd aan. Ga ook vooral geen gekke dingen doen. Niet anders denken dat je je moet bewijzen. Maar met z'n allen vol erin gaan, vol erin geloven met z'n allen. En dan met een volle Euroborg, uitverkocht huis, vanaf minuut 1 volle bakken tegenaan. Daar is De Leeuw 2-0. Het lijkt beslist. Van Niep is er heel makkelijk langs. Van Niep zelf. Oh, ho, ho! Twee belangrijke personen kunnen er niet bij zijn tegen Excelsior. Erik Botteguin door een schorsing en assistenttrainer Dick Lukien door fysiek ongemak. Beiden spreken een videoboodschap in voor de spelers. Play together, fight for each other. En I'm sure you guys gonna win this game. And we're gonna be in the final, in the Kuip. Ik wil jullie heel veel succes wensen vanavond. Ik ga er volledig vanuit dat wij op 3 mei met z'n allen naar de Kuip gaan om daar de bekerfinale te spelen. Wij zijn beter dan Excelsior. Straal het met z'n allen uit vanavond. Ga als kills het veld op. En probeer samen er echt iets moois van te maken. Ik geloof in jullie. Zet hem op. We're gonna realize our dream. So let's do it, boys. I believe in you guys. And just give everything that you can. Succes. Maar in ieder geval kunnen ze nu Van der Looy en al zijn mannen echt zeggen dat het vizier volledig daarop gaat waar ze in Groningen al zo lang mee bezig zijn met de halve finale van de beker. En nu mogen we.
Goeie bal op Sherry. De bal terug is ook goed. Hatenboer, ja! Hatenboer is het! En Groningen leidt. Daar is Bottingen. Verdedigd door Matthij, opgevangen Roesnak. Burnett komt buitenom, Roesnak schiet zelf en scoort! Vlak voor rust en vlak na rust slaat FC Groningen toe. Makkelijk erlangs en het strafschopgebied in, Hatenboer. Voorzet is goed, afronding niet. Nog een kans en dan is daar de 3-0. En de bekerfinale voor Groningen. Sherry maakt hem. En nu is het echt feest. Het is woensdag 22 april. Nog 11 dagen en dan spelen FC Groningen en PEC Zwolle in de Kuip in Rotterdam de bekerfinale. Voor één familie is die finale extra speciaal. Want het is de wedstrijd tussen vader Hans Nijland aan de ene kant en zoon Stef aan de andere kant. Deze middag is Stef vanuit Zwolle naar het Groningse Krop Zwolle gereden voor een bezoek aan Hans, de directeur van FC Groningen. De landelijke pers is aanwezig om het bezoek vast te leggen en alvast vooruit te kijken naar het duel tussen FC Groningen en PEC Zwolle. Een wedstrijd met verschillende sentimenten. Het is wel vanaf de kwartfinale ga je er wel een beetje rekening mee houden natuurlijk dat het mogelijk is. En we speelden uit bij Cambuur en die wedstrijd wonnen we. En dan ga je toch heel snel naar de loting kijken of het er nog in zit, zo'n droomfinale. Ja, zeker naar de halve finale dat het uiteindelijk bekend werd. Dat is wel geweldig om dat zo met de familie mee te maken. Ja. Toen Groningen doorging? Meteen contact gezocht met je vader? Ja, toen hebben we vrij snel daarna hebben we contact gehad, telefonisch. En ik zat helaas niet in het stadion, was gewoon thuis, maar ook gefeliciteerd. En vanaf dat moment kijk je heel erg uit naar 3 mei natuurlijk, het moment van het seizoen. Is dat al een beetje psychologische oorlogsvoering met Stef? Ja, af en toe wel eventjes. Hè. Af en toe wel eventjes een steek natuurlijk links en rechts. Maar dat hoort er ook een beetje bij toch. Maar niet te gek hoor, het is ook niet zo. Het is natuurlijk niet... Die finale Nijland tegen Nijland is gewoon PEC Zwolle tegen FC Groningen, zo simpel is het. En natuurlijk kennen we wat sentimenten, hè, omdat dat is dan bekend. Vader en zoon, maar ook Roy Jans, hè, die bij ons 8,5 jaar trainer is geweest. Joost Broersen, vooral niet te vergeten, zijn voetbalcarrière ooit begonnen bij FC Groningen. En dat heeft hij hartstikke goed gedaan, dus volop sentimenten. Maar uiteindelijk moet je daar ook niet te veel de nadruk daarop leggen, want het zijn twee subtoppers in Nederland, twee hele mooie provincieclubs. En die willen maar één ding allebei, dus die cup mee naar huis. Doe de armen lekker om hem heen. Ja. Kun je nog dichterbij of niet? Nee, ja. Hij steekt zo. Jij kunt nog naar achteren. Hij steekt wat ze gaf. Nou, jij kunt wel naar achteren. Stef voetbalt vanaf zijn tiende jaar bij Groningen. Eerst in de voetbalschool. En later in de D'tjes. En toen is het 2 jaar C en nu is hij eerste jaar B-junior. In de jeugd bij Groningen was ik kritischer op hem dan ik dat nu ben. En ik kan me nog herinneren dat daar irriteerde hij zich ook wel eens van aan. Nee, ik ging uiteraard elke thuiswedstrijd ging je dan kijken. En dan stapte hij bij mij in de auto, reden we naar huis. En dan was hij toch, ja, hoe de uitslag ook was, want ze hadden gewoon een hele goede lichting. He, met Jeroen Veldmaat, Tom Hierier, Martijn van der Laan. En zo vergeet ik ongetwijfeld nog heel veel goede spelers. En presteerde eigenlijk maximaal. En zelfs als ze een wedstrijd met 4, 5, 6-0 gewonnen hadden, dan was ik ondanks dat toch nog zeer kritisch. En dat is ook duwen, dat wou ik zeggen. Maar ik moet zeggen, naar dit soort wedstrijden kijk je heel anders dan dat je zondags bij het eerste op de tribune zit. Dit is wat mij betreft ontspanning. En ja, je hoopt natuurlijk altijd dat hij het goed doet. Ik kan me nog wel herinneren dat hij de hele jeugdopleiding dat hij wel vrij kritisch was. Hij wist natuurlijk wat er gevraagd werd in het betaalde voetbal, dat maakte hij dagelijks mee. Ik ging eigenlijk in het weekend gewoon lekker voetballen en ik had het geweldig naar mijn zin. Kom jongen. Goed gedaan. Hè? Puntje. Ja, puntje. Toch? Daar heb je niks aan. Nou, is niet anders. Hard geknokt. Ja. Ja, 2-0 voor. Ja, mag niet weggeven. Mag niet meer weggeven eigenlijk. Hè? Ja, ik moet zeggen, eigenlijk is onze band is wel wat veranderd nadat ik gedebuteerd ben bij het eerste elftal. Is het iets wat misschien wat relaxter geworden, zeg maar. En tot op de dag van vandaag is hij nog steeds hartstikke goed. Ook in de periode dat het wat minder ging, de afgelopen seizoenen, stond hij altijd voor me klaar. Daar ben ik hem wel dankbaar voor. Ja, kijk, het grappige is wel dat als Stef een wedstrijd heeft gespeeld, dat hij direct na afloop van de wedstrijd, dan belt hij mij onmiddellijk. Ik ben de eerste die belt.
En dan vraagt hij me altijd van, nou, wat vond je ervan? En dan kaats ik de vraag eigenlijk altijd terug van, nou, wat vond je er zelf van? En het grappige is dat we dan, nou, in het zien van het zien gevallen, zijn we het eigenlijk ook wel met elkaar eens. Ik vind dat hij een hele realistische kijk heeft op voetbal. En ook heel kritisch is naar zichzelf. En heel simpel. Als het niet goed is, dan is het niet goed. Ja, en als het wel goed is, dan mag je er ook eventjes van genieten. En dat doe ik dan eerlijk gezegd ook. Ja. We zijn net koninklijk huisje, we zoeken één keer per jaar, jongen. Huh? Allemaal gratis advertenties dit. Gewoon nog in de krant nog een bordje te koop de boom. Ik ben er zo verkoop. Als je de beker wint, dan is bekend en dan speel je in één keer speel je in de poolfase. Europa League, dus dan ben je verzekerd van maar liefst 6 Europese wedstrijden. Dat doet heel veel met een club. Hè. Je uitstraling, je status als club. Ook wat betreft het versterken van je selectie. Hè. Spelers die dat mooi vinden, dus wellicht toch net eventjes wat liever naar Groningen gaan dan. Hè, als je geen Europese voetbal speelt, zo simpel is het. Dus dat speelt allemaal een rol mee. En, nou ja, niet te vergeten ook voor onze supporters, hè, die massaal zullen afreizen naar Rotterdam. Het wacht is niet voor niets geweest. 18.000 supporters, dat is natuurlijk ongelooflijk. Ik moet je eerlijk zeggen, ik had van tevoren best wel wat. Ik dacht, nou, 18.000, het zijn toch stevige prijzen die er gevraagd worden. Ja, en als je dan ziet dat in een heel kort moment eigenlijk dat je volstrekt bent uitverkocht, dan is dat ongelooflijk. Jullie hadden veel meer kaarten kunnen verkopen. Ja, ik heb het er wel met mijn collega's intern over gehad. Van de inschatting die wij maken is dat je er wel 30.000 mensen vanuit ons zeg maar, verzorgingsgebied mee hadden gewild naar Rotterdam. Dus we hebben er heel veel moeten teleurstellen. Nou, dat is hartstikke jammer. Daarom zijn we ook blij met het initiatief dat de mensen ook op de grote markt, op grote schermen de wedstrijd kunnen zien. Uiteraard wordt het voor de buis thuis ook allemaal uitgezonden. Maar het allermooiste is natuurlijk als je het live meemaakt in de Kuip. Maar nogmaals, dan is de grote markt een leuk alternatief. Nou, dan speel je hem over. Oh. Hoorstals. Hey, dankjewel hè. Dank je. Hoi. Hartstikke bedankt. Dit is de beker waar het zondag 3 mei allemaal om draait, de KNVB-beker. 3 dagen voor de finale tussen FC Groningen en PEC Zwolle staat de beker in Zeist, waar in het KNVB Sportcentrum een persconferentie is belegd met de trainers en aanvoerders van beide teams. De gehele landelijke en regionale pers is uitgerukt. Alles wat Noord is, allemaal negeren. Goedemiddag, heren. Goedemiddag. Alles goed? Ja, hartstikke goed. Met jou? Ja. Goedemiddag. Zal ik een stoel mee? Nou, gewoon. Dat hoeft allemaal niet hoor. Goedemiddag dames en heren. Van harte welkom op de persconferentie voorafgaand aan de KNVB bekerfinale. Michael, voor jou een vraag van Peter Noorden. Wat vind je ervan dat heel Groningen zo meeleeft met de bekerfinale? En wat doet dat met jou en met het team? Ja, dat is natuurlijk ontzettend gaaf. Het leeft al een tijdje eigenlijk zo rond de halve finale dat mensen echt gingen meeleven. En daags na het winnen van die halve finale werd met mij en ook teamgenoot al succes gewend. Waar je ook loopt in de stad. Het leeft echt enorm. Dat maakt me vooral ook heel trots. Trots dat wij in die positie staan om dat voor die mensen misschien die beker binnen te halen. En dat is wel mooi. Kun je aangeven wat het doet met een hele provincie en een stad als je zo lang hebt moeten wachten om er eindelijk te staan? Groningen heeft zich ook wel eens wat achtergesteld gevoeld, zeg maar. Is dit de manier om Groningen weer definitief op de kaart te zetten? Ja. Nou, ik kom zelf niet helemaal uit Groningen, dus en zo lang ben ik er nog niet. Maar je merkt wel aan alles eromheen nu dat iedereen hunkert naar een beker of in ieder geval een prijs, want die prijzenkast is bij ons gewoon nog leeg. En ik denk niet dat dat zozeer met achtergesteld voelen te maken heeft, maar gewoon met de hele
hele grote honger naar sportief succes. En dat willen we heel graag. En die stappen die hebben we nou bijna allemaal voltooid. Er is er nog één te gaan. Is dat voor jou ook een dubbel gevoel? Want jij weet, denk ik, als geen ander hoe mensen in Groningen zich voelen, zeg maar, al die tijd zonder prijs. Nee, ik heb er zelf hard aan meegewerkt om niet in die finale te komen. Precies, ja. Dus we zijn nooit verder dan strafschop in de kwartfinale gekomen. Ja. Maar dat is voor mij verder... ik zit nu aan de andere kant. Dus, ooit gaat Groningen die beker winnen. En misschien is het heel dichtbij. Maar misschien duurt het nog 50 jaar. Ik kan het niet aanraken, hoor. Hij is nog steeds voor jullie, hè? Ja. Zo is het. We hebben voorgenomen om hem nog steeds aan Zwolle te laten. Zeker, hij is nog van Zwolle. Oh jee. Het was gewoon een grapje van ons, maar mooi om mee te maken, zo'n persmomentje erbij. Hoe ziet jullie programma eruit vanaf nu tot aan die bekerfinale? Nou, we trainen morgen gewoon. Zaterdag trainen we nog één keer 's middags. Vervolgens volgens mij een uitzwaaimoment bij het stadion en dan gaan we in een hotel zitten. En dan bereiden we ons goed voor. Zondag gaan we spelen. 5, 4, 3, 2, 1. Het is zaterdag 2 mei, ruim 24 uur voor de bekerfinale. De selectie van FC Groningen gaat op weg naar Rotterdam en wordt uitgezwaaid door duizenden fans. Een uur eerder werden de spelers verrast in het spelershome met een bezoek van familieleden en vrienden. Waaronder een smoesje van dat ze met de beveiliging samen naar boven moesten, zijn naar boven gelokt. Ja, boven zaten alle familie, vrienden voor sommigen, kinderen, partners. Ook verre familie van buitenlandse jongens. En we hebben samen wat gegeten daar met elkaar. We moesten gezamenlijk naar het spelershome en we wisten van niets. En de deur ging open en ik zag wat vrouwen van spelers. En mijn eerste gedachte was, leuk voor de jongens, want ik ben zelf dan nog vrijgezel. En, ja, ik dacht, leuk voor de jongens dat hun vriendin er is. En, ja, toen zag ik later om het hoekje zag ik dat mijn vader er was en een goede vriend van mij. Dus dat was, was een heel mooi moment om vlak voor vertrekken nog even weer te zien. En dat was echt een verrassing en deed iedereen heel goed, dat was wel te zien. Ja, dat werd heel erg gewaardeerd, dat merkte ik wel. De jongens het totaal niet verwacht en normaal doen we hetzelfde eigenlijk met uitwedstrijden. Alleen dan zonder familie. Even wat eten en dan gaan we de bus in en dan gaan we weg. De jongens hadden verwacht dat het nu ook zo was, alleen dat was niet zo. Nou, dus het was heel gezellig, heel ongedwongen met elkaar en ik denk dat het wel goed was. Ik wilde ook de familie graag mee laten delen, ook in mooie momenten in de carrière. Ik geloof dat er iets van 3000 spots of zo waren, maar die zagen we in eerste instantie nog niet allemaal om de bus waren hekken. En dan zijn we alle mensen langs gegaan. Want ja, ik vond het ontzettend leuk dat die mensen daarvoor de moeite hadden genomen. En ja, toen werden we uitgezwaaid met fakkels. En vond ik wel heel bijzonder. Kijk, zo'n finale dag, dan gaan mensen echt, dat is ook een dag uit. Maar die dag kwamen echt gewoon mensen naar het stadion om ons te steunen. En dat vond ik wel heel bijzonder. Hier is die moeder van Dinant, jongens. Hier. Kijk eens links. Dan stap je de bus in, zoveel mensen en nou ja, uiteindelijk ga je die bus in en rij je weg, ga je de hoek om en er staan er nog meer met vuurwerk. Dus ja, dat was wel mooi. En we dachten daarna, toen we de stad uit waren, rustig te zitten en dan werden we ingehaald door wagens en sjaaltjes. Viaducten stonden mensen, dus het was echt complete gekte. FC Groningen is op weg naar Rotterdam. En de spelers krijgen, net als voor de wedstrijd tegen Excelsior, nog wat gelukwensen mee. Jongens, ik zou zeggen, kop de veur. Alle succes van de wereld, ik ga het beleven. En ik zal die beker aan jullie uitreiken. Succes, boys. We gaan ervoor. Kom aan. Nou, het staat er al opgeschreven, in ieder geval voor iedereen. Voor de spelers, trainers, leiding en zeker voor de fantastische supporters van FC Groningen. Veel succes zondag en ik hoop dat de beker teruggaat naar Groningen en een mooi feest vieren. Veel succes. Nou jongens, hier zit ik in een lege Euroborg en ik mag jullie vanaf deze plek enorm veel succes toewensen. Nou, dat doe ik dol en dol graag. Zondag zal het enorm tekeer gaan in de Kuip. En ik zou zeggen van ja, doe waar je enorm goed in bent en dat is vooral jezelf blijven. Want dan zijn jullie weer sterkst. Veel succes.
De volgende dag vindt er een ware volksverhuizing plaats naar Rotterdam. Honderden bussen gevuld met supporters gaan richting de Kuip en worden onderweg enthousiast uitgezwaaid door mensen die urenlang op de viaducten of aan de kant van de snelweg staan. Opvallend, bij Heerenveen staat niemand op het viaduct. Die uitslag die noemde je niet, waarschijnlijk omdat het 4-1 was voor PSV. Ja. En je had ook... Terwijl in de omgeving van de Kuip de aangekomen supportersbussen een plek zoeken, komt de spelersbus van FC Groningen anderhalf uur voor de wedstrijd onder politiebegeleiding aan bij het stadion. Is dit een indrukwekkend ontvangst. Maar als je ziet hoe groot het feest is bij de supporters, nu ze de finale hebben gehaald, nu ze hier mogen zijn, kan je wel nagaan hoe groot het feest zal zijn en wat er gebeurt als de beker ook daadwerkelijk wordt gewonnen. De bekerfinale is begonnen tussen PEC Zwolle en FC Groningen. Wordt het de tweede op rij voor Zwolle of de eerste ooit voor Groningen? Daar is bijna inderdaad de kans alweer voor Groningen. Het is een goede trap. Maar niemand die uiteindelijk op de juiste plek het hoofd tegen de bal krijgt. Daar is Bottekin weer, maar nog net verdedigd door Nesit. Voor de wedstrijd was ik er en toen vond ik het nog niet eens zo heel druk in de warming-up. Ik begreep ook dat er toen nog heel veel bussen onderweg waren en nog mensen die kwamen. En toen die tunnel open ging en je keek naar rechts en naar links en je zag al die supporters, dat was prachtig om te zien. Zeker aan de rechterkant was het allemaal blauw-wit als je vanuit de tunnel binnenkwam. Heel groot spandoek van hier zijn we weer. En aan de linkerkant was eigenlijk nog mooier, wij zijn Groningen. En volgens mij waren we vanaf het begin daar in overtal en waren we ook in het voordeel. En, dat gevoel hadden we ook wel. En ook in deze wedstrijd hadden we het niet makkelijk. We waren weer gespannen, nerveus, tegenstander ook. Dus het was zeker de eerste helft niet een hele goede wedstrijd. Maar het was gewoon wel genieten al met al. Tijd. We gaan. Kies de bal! Michael! Het is goed van Lukoki. Maar hij was hij al kwijt. Sherry is heel kwijt. Lukoki! En dat scheelt niet zoveel. We hadden de eerste helft heel lastig met Lukoki, vond ik. En aan de andere kant had Johan het ook gewoon lastig met Thomas, die veel naar de binnenkant kwam. Ja, dan moet je een keus maken. Probeer je het in de rust nog een keer te instrueren en aan te geven wat je wil. Of pak je door en wissel je. Ik heb gekozen voor het tweede, omdat ik ook vind dat Hans het heel erg goed deed de laatste weken al. Heel veel energie brengt, nog verder naar voren durft te spelen, heel aanvallend. Dat is ook wel wat risico, maar... Het gevoel dat prima past in deze wedstrijd. Goed gekopt die bal. De Leeuw. Dit is de kans. De Leeuw. Maar op de voeten van aan. Hij
uitverdedigen is zwak, daarna van Zwolle. Grote kans. Ja, en gaandeweg de wedstrijd merkte ik wel dat er ruimte was. En dat hadden we eigenlijk al de hele tijd gezegd. Achter Van Hintem, achter Broersen. Maar daar konden we moeilijk gebruik van maken. Ja, dan heb je Antonia nog achter de hand. Dus die wissel die pakte heerlijk uit. Hoppa, hi. Sherry helemaal vrij. Zie je. Met de drie man van Groningen tegen vier van Zwolle. Hier is Antonia. Antonia legde bij de tweede paal, althans dat was het idee. Roestak, vrije schietkant en het doelpunt van Roestak. Zes Europese wedstrijden voor wie hier vandaag met de beker van het veld gaat. Daar ben je dan van verzekerd. Kieftenbelt wel. Goed, hij moet zo springen voor zijn kost. Hij wil dan Antonia wegsturen. Dat is de Kieft! Antonia heeft het drie man voor het doel. Kan hem ook wat meer terugleggen. Antonia ligt er bij de tweede paal. Roestak! En het is 2-0! Dit lukt niet! Ik heb het ook gelezen, van, hij heeft zijn geld weer terugverdiend en dat soort dingen. Hij was natuurlijk absoluut matchwinner. Alleen ik vind dat je hem tekort doet door te zeggen dat hij daarvoor dat nog niet heeft gedaan. Want ik vind dat wij met Albert in de ploeg gewoon echt beter zijn gaan voetballen. En dat geldt ook voor Simon. Dus ik was al heel lang tevreden over hem. En Albert kwakkelde wat met lichte pijntjes in de weken daarvoor. Hebben ook een paar keer eerder lang naar de kant gehaald om hem toch wat in bescherming te nemen richting finale. Nou ja, dat is dus prachtig uitgepakt in de finale. Thank you.
Nee. Lekker set, Jo. Tio, klaarmaken. Wel de Leeuw? Wat terug. De Leeuw dik? Ja. Achteruit, 38 en in. Zondag dat jij wist van, nou hebben we de beker. Nou, als ik heel eerlijk ben, pas na de tweede goal. Hè. Dus je zit wel, je denkt nog wel steeds van, goh, ja, er kan nog wel wat. Ik had wel een goed gevoel en ik had wel de eerste goal was een ongelofelijke klap voor Zwolle en gaf ons een verschrikkelijke boost. Maar ja, die bal hoeft maar één keer verkeerd te vallen in de 16 en dan kan er ook zomaar in zitten. Dat is ook voetbal. Alleen na de tweede wist ik wel van, dit is gewoon kat in het bakkie. En dan zie je de spelers zie je langs de kant staan. Je ziet je staf langs de kant staan en dan dat publiek allemaal. Ah, dat is wel even genieten. Bottegien blijft daar weer rustig. Wat een seizoen maakte hij door. Zo onwaarschijnlijk belangrijk voor FC Groningen, Erik Bottegien. En nu is Antonia weg. Wordt het ook nog 3-0? Bakuna vraagt. Bakuna krijgt. Maar raakt hem helemaal verkeerd. Hey, kijk eens. Nog 10 seconden. We hebben nog 10 seconden. We hebben nog 10 seconden, jongens. Kijk eens. Kijk eens, nog 7, nog 6, 6, nog 5, 4, 3, 2, let op. Oh, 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 oh. Let op. Let op. Kijk eens, het is tijd. Ja! Dan is het laatste fluitsignaal. Wat gaat er dan in jou? Ja, eigenlijk niks. Misschien is het wel opluchting, blijdschap, alles door elkaar. Ik was vooral heel erg blij dat het gelukt was. Niet alleen voor mij, maar voor iedereen die bij Groningen betrokken was. Al dat publiek, al die bussen die er naartoe zijn gekomen. Weet je moet er eigenlijk niet aan denken dat al die mensen weer terug moeten zonder beker. Dus ik was heel erg blij dat dat gelukt was. Ik was ongelooflijk genoten van mijn spelers die helemaal uit het dak gingen. Dus ja, dat. Dus gewoon even genieten. Stadion voelde je aan alles, Groningen wou die beker winnen. Ja, dat hebben we echt samen met z'n allen gedaan. En toen ik later de beelden nog zag, hebben we dat ook samen met al die mensen op de Grote Markt gedaan. En ook de mensen die gewoon thuis zaten. Of ik had echt het gevoel dat heel Groningen aan het meeleven was. En dat heel Groningen heeft uitgestraald dat ze die beker wouden. Antonia legde bij de tweede paal, althans dat was het idee. Roestak, vrije schietkans en het doelpunt van Roestak.
Antonia legt hem bij de tweede paal. Roesnak en het is 2-0. Roesnak met zijn tweede. Ik kon niet misgaan, zo leek het wel. Nee, dat klopt. Wat Rasmus Lindgren na de wedstrijd heel terecht opmerkte. Ja, niemand in ons team ook zei tegen elkaar van, hey, als we hem toch verliezen. Dat kwam niet in niemand op. Iedereen had het over winnen. En ja, dat hebben we denk ik uitgestraald. Dat was mooi. Ja, want dat is niet echt iets voor een Noorderling, om zo te denken, zeg maar. Nee, klopt. Dat is wel waar, ja. Alleen in de spelersgroep leeft het al een paar weken wat dat betreft, dat gevoel. En het kon niet misgaan. Dat gevoel, dat zo voelt het. Voor het eerst in de geschiedenis wint FC Groningen de KNVB-beker. En dat wordt nog een hele, hele mooie week. Daar in het noorden. Beschrijf eens een ontlading naar de wedstrijd. Ja, ik ben normaal nog wel uitbundig type als we hebben gewonnen of zo. Of als er iets te vieren valt. Maar alleen nu, ik was rustig, vond ik. Ik weet niet, misschien was het een beetje emotioneel of zo. Ik hoefde verder niet te huilen of zo, maar ik was gewoon heel stil. Maar ik was wel ontzettend blij. En zo ongelooflijk mooi om iets met die jongens, heb ik al vaak gezegd, die zie je meer dan je familie. Om dan samen iets te bereiken, waar je het hele jaar hard voor werkt. Ja, het gaf ook wel een bepaalde druk, spanning, dat komt er dan ook allemaal uit. En ja, iedereen was ontzettend blij, dat is echt mooi. Je bent nu de meest succesvolle coach van FC Groningen ooit. Hoe is dat? Ja, ik ben nog dezelfde volgens mij dan voor zondag, hoor. Dus dat is niet zo anders. Maar het maakt me wel trots. En kijk, er wordt al gezegd, ik ben de meest succesvolle trainer. Maar volgens mij, en dat is wat ik altijd zeg, doen we het gewoon samen. En zijn wij de meest succesvolle staf dan. En is mijn spelersgroep de enige groep in de historie die een prijs heeft gewonnen. We hebben het echt met elkaar gedaan en niet alleen spelers en staf. Maar je hebt het zondag zelf gezien. Ook het publiek heeft daar gewoon een grote rol in gespeeld. Dus het was echt een mooie samenwerking. Bella, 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 bella
Feliciteert je en is trots en is blij en mooi voor Groningen. Dus je merkt echt wel dat het wat los heeft gemaakt. En het mooie van deze prijs is ook dat er ook nog wat achterweg komt natuurlijk. We gaan de Johan Cruijffschaal spelen, we gaan 6 Europese wedstrijden minimaal spelen. Dus ja, dat is natuurlijk ook wel extra leuk. Ik zat bijvoorbeeld even te eten. Ik was een pizzaatje aan het eten. En toen kwam er een man al van een aardige leeftijd, al een oudere man, naar me toe. En die kwam me bedanken. En dat kwam zo uit zijn hart, hij vond het zo mooi, dat ik dat ook wel heel bijzonder vond. En ja, die bedankte me echt voor een fantastische dag. En zijn zoon was naar de Kuip geweest en dat allemaal zo indruk gemaakt. En dat vind ik mooi dat hij zei dat zo uit zijn hart. Dat vond ik echt een heel mooi moment. Dat je zulke mensen zo blij kunt maken. Op woensdag 6 mei maken de spelers en staf van FC Groningen een rondrit door het centrum van Groningen richting het Stadspark, waar 30.000 supporters aanwezig zijn bij de huldiging. Nog één keer, allemaal tegelijk. FC Groningen 2014-2015 bekerkampioen!